laten we iets kiezen. Twee paar armen. Nu heb ik overal tijd voor. Levering. Beste stoffen. Lichte mouwen. Perfect voor de extra handen. Laten we ze passen. Perfect. Nice. Voeg een satijnen stof toe. Wat een mooie rok. Bovenste laag tulle. Wauw. Een lichte cape vloeit achter de rug. Elsa ziet er geweldig uit. Maar vakantie is in Elsa's huis. Alle aandacht gaat uit naar de kinderen. Mijn lieve baby's, zit stil. Hoe laat is het? De gasten komen eraan. Ik moet soep koken. Oh, hallo? Baby, waarom huil je? Oh, zoveel handen. Maar mama kan alles aan. De bloemen water geven. De vloer schoonmaken. Eet smakelijk, lieverd. Elsa, gelukkige verjaardag. Wauw, ik zie hoe je het voor elkaar krijgt om alles op tijd te doen. Peggy wil nieuwe kleren. Helaas kan ze het zich alleen veroorloven om een jurk van papier te maken. Oepsie. Het ontwerp is niet zo slecht. Voeg een paar bandjes toe. Laten we nu de schoenen maken. Het past bij de outfit. Yes. Een sjaal maakt haar look compleet. Haar kleren zijn bedekt met vuil en vlekken. Geen trendy prins. Oh, no. Peggy is blij dat ze Shelly's moeder is. Hi. De baby is ingepakt met een krant. Maar de baby is gelukkig in de armen van haar moeder. Het is Peggy's geluksdag. Ik heb een heel stuk brood gevonden. Oh, kijk daar eens. De vuilnisbakken zijn uit zichzelf gevallen. Oh, het komt allemaal door de katten. Ik heb jullie door. De armen hebben honger. Nou, er is genoeg brood voor iedereen. De katten genieten van hun eten. Lieverd, ik ben thuis. Oeps, ik ben niet alleen. Neem wat brood, lieverd. Deelde het vriendelijke meisje met de huisdieren. Ze hebben plezier samen. Iedereen is gevoed en gelukkig. Deze doos zal van pas komen. Knip een deel uit een container uit. Alles is bedekt met zilver. Giet er een fonkelende glitter in. Maak een drankhouder vast. Een machine om flesvoeding te maken helpt de jonge mama's. Miranda is de moeder van Sue. Dit gezin heeft genoeg geld voor alles. De baby is verwend. Ze drinkt geen gewone melk. Hallo, we hebben de machine nodig om flesvoeding te maken. Hier is de levering. Wauw, dat was snel. Geweldige service. Kijk eens wat daar is. Mooi. Zodra je de beker in de machine zet, mengt hij een kleurige melk. Het is klaar. Je gaat het geweldig vinden. Haar baby geniet er echt van. Wat is dat voor magie? Waar komen die bloemen vandaan? Stacy was aan het zonnebaden op een lichtstoel. Ik hoop dat je een goede reden hebt om mijn vrije tijd te verstoren. Dit kan maar beter een prachtige transformatie zijn. Je raadt het al. Roze lippenstift en gouden oogschaduw. Luxe cosmetica. Oh, ik ben onberispelijk. Neem stof voor de jurk. Weldra is een rok klaar. Maak de jurk af met een korset. Het past perfect. Neem een bondcape. Je ziet er perfect mee uit. Stacy neemt haar chihuahua mee, die overal een diamanten halsband draagt. Yes. Superrijke mama zwemt in luxe. Geen wonder dat zelfs in de badkamer alles bedekt is met geld en goudstaven. Mijn prinses is vies geworden na een wandeling. En onze puppy ook. Oh, ik moet ze wassen. Zit stil. Dan zal ik onze hond wassen. Oh, ik werd afgeleid. Robbie, help! Een minuutje. En hij haast zich om te helpen. Hoe kan ik u helpen, juffrouw? Begrepen, ik moet alles schoon en rustig maken. De robot kalmeert de baby onmiddellijk en wast haar.
Gelukkig ben ik superrijk en kan ik me zo'n nuttig hulpje veroorloven. Wauw, er zijn zoveel kleurrijke kralen. Doe ze op bindgaren. Bind de zijkanten vast. Voeg spiesjes toe. Een massageapparaat zal je vermoeide spieren beter laten voelen. Mama wiegt de baby in haar armen. Twinkel, twinkel, ja. Kleine ster. Droom zacht. Oh, mijn rug. Ik kan niet wachten tot je zelf in slaap kan vallen. Kralen en spiesjes. We kunnen er iets van maken. En het is klaar. Peggy heeft een geweldige massage gemaakt. Wow. Dat is lekker. Ik voel me veel beter. Nu zit ik vol energie en ben ik klaar om weer aan het ouderschap te beginnen. Haal een lampje zo uit elkaar. Verf het stuk zilver. Strooi er wat glitter op. Er zit een donzig matras in. En hangende juweelkralen zullen leuk zijn voor de baby om naar te kijken. Rijke mensen huilen ook. Vooral kinderen. De baby huilt al 5 minuten. Lieverd, rustig maar. Misschien ben je ziek? Nee, alles is in orde. Wil je met je vriendje Olaf spelen? Hmm. Alweer niet? Ik kan niet tegen al het lawaai. Oh, no. Hoe kan ik haar laten stoppen? Lalilu heeft een oplossing. Wauw, bedankt! Een wipstoeltje. Waarom heb ik daar niet eerder aan gedacht? Ga liggen, baby. Druk op een knop. En het wiegt je in slaap. En ik kan eindelijk een kop koffie drinken. Neem de wielen van een oude auto. Installeer een gouden kist. Wat magie! Een kinderwagen verscheen op de spiezen. Voeg een kantelbaldakijn toe en een plank voor kleine dingen. Schitterend! De matras moet van goud zijn. Een mobiel in de vorm van een maan met hangers zal de baby afleiden. Verbind een grote strassteen met hulpstukken en een kraal. Een afstandsbediening om een kinderwagen te besturen is klaar. Stacy en haar dochter gaan picknicken. Wat zullen we gaan doen? Geldhuisjes bouwen klinkt echt leuk. Hoe meer geld, hoe beter. Robbie! We hebben een comfortabele plek nodig om uit te rusten. De assistent bracht een unieke wandelwagen met een afstandsbediening. De baby slaapt en mama ontspant op de bank. Ik kan mijn dochter in de wandelwagen rijden en tegelijkertijd met mijn vriend praten. Hé, hoe gaat het? Wauw, er is zoveel spul. We hebben een container nodig. Verf het stuk bruin. Neem wat schors. Bedek het. Een oude spon zal een matras zijn. Doe er wat krantenpapier bij. De baby zal het leuk vinden. Peggy kwam in een nieuwe supermarkt. Oh, er zijn zoveel spullen. Ik kan niet eens kiezen. Maar ik heb geen geld. Ik hoor een baby huilen. Maar waar komt het vandaan? Oh, ik dacht dat je daar eten had. Waarom gebruik je zo'n draagzak? Probeer dit eens. Het is veel handiger. Dat vinden onze klanten ook. Een baby kan geen nee zeggen tegen melk. Het is van jou. Oh, ze vindt het leuk. Bedankt, je bent zo aardig. Bye, ciao. Wauw, er zijn zoveel versieringen. We hebben een bloem nodig. Er is een nieuwe wijzerplaat in het midden. Doe het horloge aan een bandje. Een smartwatch gecombineerd met een smarthanger zal van pas komen voor moeders van actieve kinderen. Miranda's superrijke vriendin kwam haar opzoeken. Stacy, hallo! Ik wil die al een hele tijd bezoeken. Natuurlijk ben ik niet met lege handen gekomen. Heb je gehoord over dit nieuwe smartwatch met een hanger? Wow. Veel plezier ermee! Wauw, ik heb gedroomd over een als deze. Ik vind het geweldig! Laten we het vieren met een drankje. Terwijl de moeders praten, besloten hun kinderen zich te verstoppen. Oh, waar zijn ze gebleven? Ik ben zo ongerust. Wacht, je hebt een smartwatch. We zullen ze meteen vinden. 1 telefoontje was genoeg om de baby's te vinden.
De kinderen zijn weer bij hun moeders. Allemaal dankzij Stacy's geschenk. Laten we een leertafel maken. Een oud palet plus een frame. Zet een tablet op poten. Bevestig de belangrijkste zakelijke grafieken en diagrammen. Dit is een cursus voor toekomstige miljardairs. Verf de poten groen en versier ze met glitters. De vrienden volgen een businesscursus. Wil je nog meer verdienen en je kapitaal vermenigvuldigen? Het is gemakkelijk. Dat klinkt interessant. De robot laat leerlingen wat grafieken en diagrammen zien. Goed gedaan, Robbie. Heb je alles onthouden? Natuurlijk. Stacy heeft het snelst geleerd en voelt zich klaar om deze kennis in het echte leven toe te passen. Bye. Kruis houten spiezen. Verf het hout roze. Pluk een paar bloemen. Nu ruiken de schommels als een tuin. Neem een stoel en een rugleuning voor de stoel. De zijkanten zullen de baby's beschermen tegen vallen. Elke stoel hangt aan dikke touwen. Laten we schommelen. Lieverd, kijk eens naar deze mooie schommels. Maak maar een ritje, dan neemt mama even pauze. De robot zag dat de baby hulp nodig had. Hij hing een ketting met diamanten op. En nu schommelt hij de baby. De baby huilde en nu lacht ze. Toen kwam Miranda. Mijn baby wil ook schommelen. Ik heb hier geen tijd voor, maar ik heb geld. De oppas kan dit wel aan en krijgt een leuke beloning. En hier is Peggy. Mama schommelt haar dochter zelf. Ze wordt een beetje moe. Maar de dochter voelt zich verzorgd en geliefd. Alle drie de moeders zijn vriendinnen geworden. Als je het over je kinderen hebt, hoef je niet te pronken met je rijkdom. Want het moederschap is vrij universeel. Baby Larry is schattig. Laat hem leren kennen. De jongen is sinds zijn geboorte gewend aan luxe. Zelfs zijn haar is van goud. Maak ondergoed van glitterstof. Fonkelende bandjes en een paar knopen maken de look compleet. Hij is zo kostbaar. Nu is het tijd om te rusten. Lali Dollars zijn zachter dan een matras. Shiny bedekt haar baby met een fonkelende deken en laat hem gouden dromen hebben. De sterren op het baldakijn lijken op de nachtelijke hemel. Erika heeft een andere situatie. Ze voedt haar baby op in armoede. Ze hebben bijna geen geld. Teken een nieuw gezicht voor baby Rosie. Rode lippen, blond haar. Ze is echt mooi. En ze ziet er goed uit. Zelfs in kleren van Jutte. Erika houdt van haar dochter. Yay! Deze nieuwe familie heeft niet eens een huis. Ze moeten leren leven in een kleine tent. En ze drogen hun was op boomtakken. Ze houden zich warm rond een vuurtje. Je bent geweldig en je hebt een mooie toekomst voor je. Dat is geweldig. En onthoud voor nu, mami houdt van je. Erika doet alle klusjes alleen. De was is droog. Het is tijd om het daar beneden te halen. Terwijl de moeder bezig was, viel de baby in slaap. Ik hoop dat ze lekker droomt. Ik zal voor ons koken. Ze kan altijd eten vinden. Soep gemaakt van gekookte groenten zal een geweldig diner zijn. En wortels zijn lekker en gezond. Ook al kook ik geen super gourmet gerechten, mijn baby heeft tenminste geen honger. Maak schoenen voor Larry. Breng nagellak aan. En het is tijd om te drogen. Goud zal ze opleuken. Dit zijn zulke prachtige schoenen. Voeg stroken toe als hulpstukken. En de schoenen zijn klaar. Shiny nam haar baby mee voor een wandeling. Rondrollen in een kinderwagen is makkelijk, maar het is belangrijk om te leren lopen. Ik heb een cadeau voor je. Kijk eens naar deze mooie schoenen. Deze gouden voetjes zijn gemaakt om in te lopen. Probeer je eerste stapjes maar. Hij doet het geweldig. Maak voetbedekkingen van vuilniszakken. Elastische linten zullen ze aan de voeten houden. Baby, het is tijd om te leren lopen. Maar je hebt schoenen nodig.
Mama's slippers zijn niet erg comfortabel. Wat als ik er een paar maak en de voeten van de baby veilig zijn? Je kan zoveel over het gras lopen als je wil. Sluit sprankelende stof en wat geld aan. Dit babydekentje is perfect voor een erfgenaam van een financieel imperium. Bind er een strassleent omheen. Laten we iets gaan eten. Ik wil een dessert. Dit koffiehuis moet iets interessants hebben. Natuurlijk, het is de duurste plek in de stad. Eens kijken. Alles is zo goedkoop. Ober, ik wil de duurste drankjes voor mij en mijn kind. Oh, is hij echt in geld gehuld? De ober kon niet eens dromen over fooien als deze. Maar het belangrijkste voor de rijke moeder is om lekkere drankjes te krijgen. En ze stelde haar niet teleur. Shiny kreeg een geweldige cocktail. En Larry is blij. Als je geen lalidollars hebt, kun je een krant gebruiken. Het belangrijkste is om de baby comfortabel te houden. Erika stopt haar dochter in. Hoewel een krant haar niet al te warm houdt, is het een echte levensredder als je op stap gaat. Je kan je dochter in je armen houden en tegelijkertijd over straat lopen. Een oude kaascontainer verandert in een prachtige badkuip. Bedek het met gouden acrylverf. Hoe zit het met benen? Laten we edelstenen gebruiken. De zijkanten worden bedekt met juwelen. En het schuim wordt nog luchtiger dankzij dit geld. Na zo'n wandeling moet je een bad nemen. De moeder begint een bad te trekken voor haar zoon. Gelukkig heb ik een hele fles met speciale glitter. Je voegt gewoon een snufje aan het water toe en er verschijnt schuim. Kijk eens naar al die glitters. Shiny telt het geld. Baden in goud en geld is een normale zaak voor Larry. Mijn baby zal al de beste dingen moeten hebben. Een bak van spons verandert in een babybadje. De deksel is een beetje bekrast. Maar als je het niet te veel op het uiterlijk let, is het oké. Rosie houdt van baden. Er is een schoon beekje bij een tent. Ze komt altijd helpen. Laten we onze gezichten wassen. En nu kunnen we een bad nemen. Moeder Natuur kwam ons te hulp. Rosie houdt ervan om met het water te spelen. Badtijd is voorbij. Kleed je aan, dan kunnen jullie weer gaan spelen. Shiny wil gaan slapen. Maar het goud is te verblindend. Lalilu heeft een oplossing. Knip een slaapmasker uit een stuk gestructureerd schuimpapier. Kattenoren, dat is schattig. En fonkelende sterren herinneren aan sterrenlichamen. Dat is zo mooi. Een gouden lint maakt een masker vast. Zeg vaarwel tegen slapeloosheid. Zeg hallo tegen kleurrijke dromen. Shiny bracht de hele dag door met haar baby. We hadden zoveel plezier. Ik weet zeker dat de avonturen van morgen nog beter zullen zijn. En nu is het tijd om te rusten. Welterusten, wat is er nieuw op Lalygram? Oh, mijn ogen vallen dicht. Waar is mijn slaapmasker? Oh, ik hou ervan. Het is zo mooi. En het past me perfect. Welterusten, mijn favoriete zender. Lalilu zegt jou ook welterusten. Erika's slaapmasker is gewoon een stuk stof. Maar het doet zijn werk niet erg goed. Het licht komt er doorheen en het bedekt haar ogen niet. Oh, ik zal schaapjes moeten tellen om te slapen. Erika zingt een slaapliedje voor Rosie. Het is tijd om de baby in te stoppen. Het vuur zal ons de hele nacht warm houden. Oh, de baby slaapt bijna. Laten we haar in de tent leggen. Oké, ik kom bij mijn dochter. We hebben dit oude speelgoed niet nodig. Maar dit stuk draad is precies wat we nodig hebben. Bevestig een verticaal rietje aan de basis. En voeg een extra spies toe die zo gebogen is. Knip de rand bij. Een sprankelende liaan bedekt het geheel. Een harp als deze moet een fortuin kosten. Shiny's enorme kasteel heeft een grote zaal om muziek te oefenen.
Ik leer Larry al van jongs af aan over kunst. Vandaag hebben we een speciale gast. De koning van de harp, Sergio Louvier. De muzikant, zei de familie gedag. Hi. Nadat hij was gaan zitten, begon hij te spelen. Prachtige muziek galmde door de kamer terwijl die speelde. De melodie raakte Shiny's hart. Bravo, bravo maestro. Sergio boog als een teken van dankbaarheid. Tijd om hem te betalen voor zijn optreden. Lijm een bedrukte radio op een stuk piepschuim. Bedek de zijkanten met karton. Er zit een handig handvat op. Een paar knoppen en een antenne. We vragen ons af of dit apparaat echt werkt. Of moeten we het in het museum zetten? Erika belandde voor een paar vuilnisbakken. Nou, het is niet elke dag dat je dit soort dingen vindt. Het is mijn geluksdag. Een radio is een zeldzaam voorwerp. Ze begon te kijken of het werkt. De baby is geïntrigeerd. Wat gaat het spelen? Ze drukt op een knop en... Oh, liedjes in een andere taal begonnen te spelen. Erika vond een manier om van deze gelegenheid gebruik te maken. Ze zette een liedje aan en begon op straat karaoke te zingen. Zonder microfoon, gewoon met een banaan. Het belangrijkste is dat haar podiumpresens een stem is. Ze heeft echt talent. Haar optreden kreeg veel aandacht. Al snel stond er een hele menigte om haar heen. De hoed eindigde vol met geld. Een man begon zelfs te huilen. Het optreden was zo ontroerend. Ik ben iedereen dankbaar die naar me geluisterd heeft. Jullie zijn een geweldig publiek. Thank you. Erika's optreden leverde haar veel geld op. Ze kon een prachtig huis huren voor haarzelf en baby Rosie. Hun uiterlijk veranderde, want nu kunnen ze zich alles veroorloven wat ze willen. Eindelijk hebben we een goed leven. Nu hebben we genoeg geld voor alles. Yay! Barbie is in verwachting. Mijn huidige kapsel is erg handig, maar ik ben toe aan een verandering. Ik zou graag regenbooghaar hebben voor mijn baby komt. Makkelijk! Laten we satijn en linten veranderen in felle lokken haar. Meet de lengte. Vorm strenge haar van verschillende kleuren. Breng lijm aan op de haarlijn. Zet het haar vast. Verdeel het haar. Barbie, je ziet er geweldig uit. Nu kan ik elk kapsel krijgen dat ik wil. Laten we vlechten doen, zoals dit. Het is een schattig en praktisch kapsel. Ik hou ervan. Barbie heeft een bijpassende jurk nodig. Maak stroken van verschillende kleuren. Knoop een stuk tulle om een dun lint. Bedek het hele haar. Een poofy rok is klaar. Naai de zoom van de rok. Versier de bovenkant met een kleverig straslint. Barbie, je ziet er geweldig uit. Je zult de mooiste moeder van de wereld zijn. En ik weet dat onze baby dat ook vindt. Neem kralen van verschillende kleuren. Knip een strook uit een pillendoosje. Bedek het met doorzichtige nagellak. Lijm de kralen tot een regenboog. Bedek ze met folie. Schatje, ik heb je zo gemist. Het is zo fijn om thuis te zijn. Ik had zoveel te doen vandaag. Ik ben blij dat ik mijn regenboogvitamines heb. Ze zijn goed voor zowel mij als de baby. Vergeet niet om er wat water bij te drinken. Knip stukken uit paarse stof om een zwangerschapskussen te maken. Naai ze aan elkaar. Vul het kussen met vulling. Plak het dicht met lijm. Knoop vilt in alle kleuren van de regenboog. Schets een kussen op een fel paars vilt. Maak dezelfde contouren op alle andere filtervellen. Knip dunne stroken uit om een regenboog te maken. Lijm de regenboog op een kussen. Egaliseer de randen. Knip wolken uit wit vilt. Maak ze vast aan het onderste deel. We hebben een mooi kussen gemaakt. Nu heb ik mijn eigen regenboog als ik ga slapen. Het is mooi en zacht. Het
Het is zo comfortabel. Nu weten ik en mijn baby hoe het is om op een regenboog te slapen. Ik word heel snel moeder. Ik ben zo opgewonden. Ik wil dat mijn baby omringd wordt door felle, spannende kleuren. Laten we van kleurrijke tulle een schattige babyjurk maken. Maak een strook tulle vast. Maak een knoop. Maak tulle vast langs het hele lint. We hebben een puffy tutu-rok gemaakt. De baby verandert in een echte ballerina. Deze jurk past bij mijn baby perfect. Ze vindt het geweldig om regenboogkleding te dragen. Maak een hoed van lint in verschillende kleuren. Doe een elastische haarband op het hoofd. Bevestig de linten langs het hele haarband. Knip het te veel af. Bind de linten vast met een haarband. Bedek het met een strik. Knip de rint erbij. Een regenbooghoedje past echt bij de baby. Alle ogen zijn op mijn baby gericht als ze dit mutsje draagt. En het beschermt haar ook tegen de wind. Ik gebruik gewoon mijn capuchon. Neem regenboogglitter. En een klein glazen flesje. Giet er laagjes glitter in, zoals dit. Sluit het flesje. Baby, er zit een mini regenboog in je flesje. De baby heeft honger. We hebben dit flesje nodig. En een regenboogmotief vrolijkt haar dag echt op. Mijn baby kan het niet neerzetten. Laten we een wiegje voor een baby maken. Neem een frame van een zeepbakje. Verf koffieroerstaafjes in de kleuren van de regenboog. Breng hete lijm aan op de zijkant van het zeepbakje en bevestig de koffieroerstaafjes. Vorm een regenboog. De zijkanten van het bed zijn klaar. Maak een matras van schuimrubber. En een hoes van een oude poppenhoes. Zet de hoes op het stuk schuimrubber. Zet het vast met lijm. Leg de matras in de wieg. Verseer de zijkanten van het bed met een regenboogpomponlint. Het is zo leuk om wakker te worden en in slaap te vallen in zo'n kleurrijk wiegje. Mijn baby vindt het heerlijk om erin in slaap te vallen. Natuurlijk vindt ze het nog leuker om in mijn arm in slaap te vallen. Maak een ring van buigzaam draad. Knip een stuk regenboogtulle in repen. Naai het aan de draad. Naai er tulle van verschillende regenboogkleuren op. We hebben een kleurrijke baldakijn gemaakt. Versier de randen van een strook tulle met pompons. Versier een deel van de draad met pompons. Een kleurrijk baldakijn voor de wieg is klaar. De baby is moe en wil naar bed. Droom zacht, kleintje. Je zult alleen maar zoete dromen hebben in zo'n mooi bed. En de kap zal je beschermen tegen het zonlicht. Verwijder de staart en de manen van een oude ponypop. Wat denk je ervan om jou een regenboogmaan te geven? Laten we dat doen! Lijm een nieuwe staart. Trim de staart en de manen. Knoop een lint rond de staart. Maak een strik. Knip een stuk flexibele draad af. Buig het. Maak een boog. Maak de pony vast. Maak een hobbelpony. Verseer de zijkant van de pony met een fonkelende regenboog. Verf ook de hoorn zodat hij op een regenboog lijkt. De baby vindt het prachtig. Mijn baby laat haar speelgoedpony zelfs geen minuut alleen. Het lijkt wel alsof ze een nieuwe beste vriend heeft gevonden. Neem kleurrijk levend schuimpapier. Knip er dunne streuken uit. Bedek het met een lege slijmdoos met stroken om een regenboog te maken. Knip het overtollige weg. Sluit de deksel. Het lijkt erop dat mijn baby klaar is om te spelen voor vandaag. Mama wil je helpen opruimen. Het is zo groot dat wij deze speelgoeddoos hebben. Kneed tot klei. Vorm een taart. Maak een pen en een ontwerp lijkt dit. Versier de bovenkant met roosjes van klei. Bedek de taart met acrylverf. Maak de glazuurroosjes wit. Schilder getextuurde cirkels in de kleuren van de regenboog.
Snij een stuk van de cake. Voeg textuur toe aan het oppervlak met een boetseergereedschap. Teken kleurrijke lagen met acrylverf. Het ziet er zo lekker uit. Vandaag houden we een regenboogfeestje voor de verjaardag van de baby. Het is tijd om de taart aan te snijden. Het eerste stuk is voor de mama. Dank je, lieverd. Het is de eerste keer dat we ooit een regenboogtaart hebben gezien. Dit feest is te gek. Nu is het tijd om te dansen. Ik hoop dat de baby zich haar eerste verjaardag herinnert. Neem veel kleuren in lichte klei. Maak twee ballen van dezelfde kleur. Verbind ze met elkaar. Gebruik een boetseergereedschap om textuur te creëren op de aanhechtingspunten. We hebben regenboogmacarons gemaakt. Ik werk graag aan dit café. We hebben een nieuw dessertmenu, macarons. Ik zou ze graag willen proberen. We hebben macarons gemaakt in de kleuren van de regenboog. Ik zal beginnen met bosbessen. Yummy, bedankt! Dit is mijn favoriete toetje. Knip stukken uit voor een rugzak op schuimpapier. Verbind ze met elkaar. Knip stukjes uit kleurig schuimpapier. Lijm dunne stroken op de rugzak om een regenboog te maken. Neem wolken van wit schuimpapier. Gebruik kleurrijke garen. Bevestig springringen aan de achterkant van de rugzak. Haal de draden erdoor om de riemen te maken. Dit is de kleurrijkste rugzak ter wereld. Ik wil hem de hele tijd dragen. Ken, kijk eens naar mijn nieuwe rugtas. Het lijkt wel alsof hij voor jou gemaakt is.